Hallo lieve mensen, deze video staat in het teken van het Media Journal van Ranger. Media Journal heb ik destijds ontdekt, omdat ik voor colorcreaties natuurlijk allerlei verschillende dingetjes wilde laten zien. Wat kan je allemaal met de stempels en de stencils. En als je dat op een kaartje doet, dan is het zo gauw verloren. Een kaartje stuur je op, is dan ook weer weg. Kaartjes moet je knippen, plakken, allerlei vormen meemaken. Nou, daar ligt mijn interesse niet zo. Ik wilde meer met een schilderachtergrond dingen maken. En op zoek destijds naar een mooi boek om alles in te bewaren. Want dat is natuurlijk ook belangrijk voor mij. Als ik ergens naar een beurs ga of een workshop doe, dan is het natuurlijk leuk om zo'n boek mee te nemen. Daar staat dan een soort van je portfolio in. Dat is weer heel anders als een kaartenbak met allemaal projectjes. Dus vandaar eventjes waarom ik voor dit journal heb gekozen. Wat mij ten eerste opviel bij deze is, die is natuurlijk al een tijdje op de markt. Het is een hele grote. Ik zal hem heel even opmeten. Ik weet niet precies hoe groot hij is, maar nou, zeg maar ongeveer 35 lang, hoog, wat je wil. En bijna 26 centimeter breed. Nou, dat is natuurlijk een heel mooi groot oppervlak om helemaal op los te gaan. Dan kun je mooi grote stencils gebruiken en een heel projectje maken. Wat ook bijzonder is bij deze journals, is dat ze vanuit verschillende materialen bestaan. Dus je hebt kraftpagina's. Zoals je ziet. Je hebt hele mooie zware kwaliteit papieren pagina's. Lekker of daar katoen in geschept is. Kun je ontzettend veel verf of andere materialen op kwijt. Je hebt een jute pagina daarin. Gewoon een naturel jute. En dan heb je ook nog een canvas pagina. Canvas van puur katoen. Je zult zien dadelijk, laat ik wat voorbeeldjes zien. In het journal wat ik al een beetje gevuld heb. Canvas gaat natuurlijk krimpen naarmate het nat wordt. En dan wordt het wat kleiner. Maar dat terzijde is natuurlijk ontzettend leuke materialen om te gebruiken. Dus je hebt elke keer niet alleen een witte pagina, maar dan komt er ineens een canvas pagina. Nou, wat ga je daar dan weer mee doen? En zo verder. Een heel uitdagend journal. Dat is de grote zwarte. Dan hebben we ook een wat kleinere versie. En dat is deze. Deze die is verkrijgbaar in het zwart en in het blauw. Deze die meet, nou moet ik het eerlijk doen, 26. Dus die is eigenlijk zo lang als deze breed is. En dan is die breed nou bijna 20 centimeter. De blauwe Blue Edition heet die ook. Die heeft wat andere materialen. Die heeft in plaats van canvas heeft die denimstof. Zie je? Denimstof, dezelfde kwaliteit katoen papier. En hij heeft ook een jute, maar dan gebleekt jute. Dus dat is een lichte kleur. Zo zit hij helemaal vol met al die materialen. Dat is die. Dan hebben we nog een kleintje. Deze die heb ik al een beetje gevuld. En die is iets meer dan 15 bij 15 ongeveer, iets groter. En dat is een witte, maar ook helemaal met wit papier. Van dat geschept papier. Mooie dikke kwaliteit. En in dezelfde maat onlangs uitgekomen is dit kraftboekje. Van heel mooi dik kraftpapier waar je ook op kan verven. En allerlei verschillende materialen op kan gebruiken. Dus tot nu toe 4 verschillende. Waarbij die grote alleen in het zwart is. Met de inhoud zoals ik je liet zien. En dan deze middelmaat die heb je dan in het zwart met deze inhoud zoals ik je liet zien. En hij is er in het blauw. En dan heeft hij dus dan dat denimstof, spijkerstof. En geen canvas heeft hij daarin, maar wel blanke jute.
Die heb ik je laten zien. Nou, om eventjes een indruk te krijgen van hoe dat nou gevuld er ongeveer uitziet. Ik ben nog niet zo heel erg ver, maar ik geef je een indruk. Met deze had ik het idee, hier ga ik waterverf in verwerken. Dus dit is een beetje mijn waterverf journal aan het worden. Met verschillende projectjes. Allemaal gebaseerd met waterverf. En andere combinaties. Zoals je ziet, echt mooie kwaliteit. Nou, dat was die wel. Een Faux Shimmer Powder. Dat is die. Nou, deze die heb ik echt sinds kort. Dus ik heb daar 2 pagina's volgens mij in gedaan. Met Halloween. Dat is het leuke van zo'n kraft. Dat kraft geeft een bruine achterkant. En daarmee is wit en zwart. En alle kleuren die je erop zet komen extra goed naar voren. En deze had ik gedaan. Dat is die. Ja, deze, die blauwe, die heb ik al gevuld. Dat was een beetje een soort knip- en plak idee. Hierin heb ik ook wat kaartjes in verwerkt die ik al had gemaakt. En die ik een plekje wilde geven. Dus dat is dit geworden. Ik heb er ook in geverfd en allerlei verschillende materialen in gebruikt. Ik loop het gewoon eventjes met je door. Grappige details kun je erin maken. Dit is dat Naturel Jute. Kraft zit er dus niet in, maar die heb ik hier gewoon als pagina in geplakt. Je kunt er hoekjes in zetten, daar kun je nog wat meer dingen in bewaren. Penguins. Space. Dan kun je ook de kaartjes in de weg stoppen. Dat is deze. Die is al wel helemaal vol. Dan heb ik nog de grotere. Kijken of je hem goed kan zien. Zo. Nou, ik heb hem al een beetje moeten lappen. Met duct tape heb ik hem ingepakt, want hij valt een beetje uit elkaar. Hij is natuurlijk overal ook al geweest. Verschillende beurzen en dergelijke. Maar hij is mooi gebonden. Dus hij zal echt niet zomaar uit elkaar vallen. De voorkant is gewoon van simpel papier. Daarvoor is het de bedoeling geweest om, om een mooie zelf een eigen voorkant te maken. Om die in te schilderen. Om met stencils aan de gang te gaan. Dus die kan je nog helemaal opleuken. Ik zal eventjes met je deze doornemen. Kraftpagina, papier heb ik gewoon plaatjes uitgeknipt. Er zit jute. Structuurpasta met inkt. Dit is zo'n canvas pagina. Zoals je ziet is die wat gekrompen. Met canvas is het belangrijk dat je even gesso erop doet. Net zoals je bij normaal canvas doet. Als je een schilderij gaat maken. Anders trekken alle kleuren, alle verf in het katoen. Dus even een laagje gesso. Hier heb ik willen laten zien van dat het canvas is. Heb ik een transparante pasta opgezet om de kleuren erop te leggen. Maar zo kun je zien het origineel van de kleur van het canvas. Ik loop gewoon even gauw met je door. Hier ook weer zie je, kortere pagina. Canvas. Ingeschilderd. Structuurpasta gebruikt. Sinterklaasthema. Ook weer structuurpasta. Met eerst, het is gewoon wit papier, heb ik zwart gemaakt. Bepaalde stukken zwart gemaakt. Een stencil eroverheen gelegd. Met een transparante pasta bewerkt. Zodat je de zwarte kleur die eronder zit doorheen laat schijnen. Daarna met verf eroverheen. En als je hem dan afdoet, dan zie je dus dat dit gewoon blank blijft. En de rest kleur bevat. Ik heb gewoon ingeschilderd. Of geschilderd moet ik zeggen. Structuurpasta ook weer. Dit is
craftpagina. Voor mij halen craft en canvas wel eens door elkaar, maar bij deze. Hier heb ik een stencil gebruikt als achtergrond. Dit is met verf gedaan en wat glitters. Jute. Ook weer zie je zo'n gekrompen pagina. Ik vind het eigenlijk wel heel grappig eigenlijk zo uitkomen. Dit is allemaal ingeschilderd, gestempeld, daarna ingeschilderd. Dit is uit mezelf geschilderd. Ook dit. Leuk met zo'n achtergrondstencil gecombineerd. Pasen. De slapende kippetjes. Heel wat dik structuurpasta opgezet om een beetje de wol aan te geven. Dat moet dan best wel eventjes drogen, maar nou, het blijft best wel mooi. Achtergrondstencil met stempeltjes. Nou, dit is zo'n leuk effectje wat je zou kunnen doen met zo'n jutepagina, moet ik dan zeggen. Omdat het jute natuurlijk gaat rafelen, zo zie je eigenlijk wel aan het boek. Is het dan wel belangrijk dat je het heel eventjes sealt als het ware. Dus hier heb ik transparante pasta opgezet. Om te voorkomen dat het verder gaat rafelen. Een doorkijkje, wat ook weer hier als doorkijkje dient. Ingeschilderd, hier ook weer zo'n klein beetje effect gegeven met structuurpasta. Heb ik geschilderd. Dit is zo'n effect, zeg maar, wat je krijgt als je dit is een canvas daar gaan we, een craftpagina. Heb ik een stencil opgelegd en heb ik een beetje wit proberen te maken. Heel subtiel. Ik dacht dat is best wel mooi. Maar nu bleek dat het een beetje te subtiel was naar mijn idee. Toen heb ik eigenlijk alle randjes wit aangezet. En dan krijg je dit grappige effect. Dus soms ontstaat iets gewoon. Dat heb ik dan ook in de letters een beetje doorgevoerd. En ook hier heb ik dat ook met dat stencil gedaan. Dit is gewoon verf. Stencils en stempels. En het leuke van craft vind ik altijd, dan kan je heel subtiel inkleuren. Nou ja, kleuren. Met zwart en wit. En dan krijg je zo'n effect. Veel kleur. Met van het krakelee. Ook weer de sneeuw een beetje met structuur aan willen geven. Met de pinguïns ook weer zo. Structuur en stencils. Een space thema. Nou, kun je helemaal los met allerlei kleuren natuurlijk van het heelal. Knalroze met de konijnen. En de koe. Hier heb ik een dripstencil gebruikt. Het dripstencil van de Summer Fun serie. Heb ik hier opgelegd, structuurpasta aangebracht. En deze heb ik opgelegd en heb ik uitgetekend en uitgeknipt. Hier heb ik ook weer de transparante pasta toegepast, zodat het niet gaat rafelen. Doorkijkje met de oogjes voor het ijsje. En verder moet ik nog gaan vullen. Niet heel veel meer te doen. En dan is deze grote jongen ook helemaal vol. Nou, waarom deze video? Omdat ik natuurlijk op dit moment hebben we niet zoveel beurzen. Dus ik denk, nou, ik had het boek bij Creadoe meegenomen. Nou, niet iedereen kan natuurlijk op een bepaalde dag. Dus ik denk, laat ik nog eens eventjes een video opnemen van de verschillende journals die er op dit moment zijn. En ik hoop je daarbij te inspireren. Dus mocht je denken, nou, kaartje maken, ik wil een keer iets anders doen. Ik wil een keer een journal vullen. Ze zijn niet heel erg goedkoop, moet ik zeggen. Maar daarbij heb je natuurlijk wel echt een heel mooi boekwerk om te bewaren. Dus tot zover de Ranger Journals en wat ik ermee heb gedaan. Bedankt voor het kijken. Ik wens je een hele fijne dag. Groetjes!